Hij was de grote held in Arnhem. Maar deze week werd bekend dat er aangifte tegen hem gedaan was. Jordania zou tegen Joost de Wit hebben gezegd: I'll cut off your fingers. Ik snij je vingers eraf. Het was voor mij just misunderstanding. En really, if he was really afraid, I would like to say that really I'm very sorry what had happened. Jordania meende het niet. En hij legde ook uit waarom hij de uitspraak deed. What was going on in the club on this on that moment for me was unacceptable. And that's why I was so emotional. De clubeigenaar kon het moeilijk verkroppen dat zijn rol bij Vitesse uitgespeeld was. Hij had het graag anders gezien. I was dreaming that it was the season when we can be champion and even was thinking that it will be my statue in Papendal. Maar in plaats van een standbeeld kreeg hij een stadionverbod van de club. Hij mag zelfs niet meer op trainingscentrum Papendal komen, bij de jeugdwedstrijden van zijn zoontje. Vitesse-aanvoerder Guram Kasia neemt het op voor Jordania. For me it's a little bit too much and he must come and he must watch the game, I think, because he also supporter of this club. He cannot come on the training to watch his son and he cannot come to the game. It's a little bit, I don't know, ridiculous for me. The after tomorrow we have so important game. I would like to ask everybody to forget about this story because I don't think that this is good for the club.